Welcome by Kike TV. Today we are here in Breskens with our coach Dylan. Hello. At the Sporthal Scheldevest. That's it. We are about to watch some indoor and outdoor sports activities for children. Let's see how it goes. Als de kinderen straks binnenkomen, dan krijgen ze allemaal een gekleurd bandje. En dat gekleurde bandje staat eigenlijk bij je groep. Dus er zijn uiteindelijk 6 kleuren, dus ook 6 groepen. En dan worden ze verdeeld onder de 6 onderdelen. Dus we hebben 3 onderdelen hebben we binnen en 3 onderdelen hebben we buiten. En dan na 20 minuten wordt elk team naar het volgende onderdeel doorgeplaatst. Vandaag zijn we hier bij het zomerspektakel. Elk seizoen hebben we een spektakel. Dus ook een kerstspektakel, een meispektakel. En nu zijn we in dit zomerspektakel in Breskens. Vandaag komen er allerlei kinderen. En die komen van overal vandaan en dan om een dag te sporten. Ze hoeven zichzelf niet in te schrijven. Ja, het is georganiseerd vanuit Stichting Welzijn. En daarbij werken de combinatiefunctionarissen. Dus ik ben ook Dylan Notenboom, ik ben ook combinatiefunctionaris sport. En vandaag zorgen wij hier dat alle begeleiders eigenlijk hun rol vervullen. We hebben het zo georganiseerd dat wij eigenlijk zelf niks meer hoeven te doen. It was very nice watching children having so much fun. Let's hope there are more days like this one. Doei!